Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Hendrien van Walbeek en deze keer hebben we het over een passie voor zingen, denk ik. Rosanne, welkom. Ja, dankjewel. Eerste vraag natuurlijk, wie is Rosanne? Ik ben Rosanne en ik ben 24 jaar en ik maak Nederlandstalige popmuziek. Hoe ben je daar zo bij gekomen? Ja, dat is een goede vraag. Ik ben eigenlijk al heel mijn leven, hield ik al heel erg van zingen. Ik ging altijd optreden met mijn 2 zussen. Ging ik optreden voor mijn ouders en dan waren we altijd K3. Dus dat zit al een soort van heel lang in mij. En dan hoe ouder ik werd, hoe meer ik ook echt op een podium ging staan. En zo is dat steeds langzamer gegroeid. Ook een muziekles gehad op een duur. Heb ik gitaarles genomen. En nu zit ik hier. Ja, en nu zit je hier. Omdat je al het een en ander gedaan hebt. Dat hebben we al een beetje kunnen zien voor de oplettende kijker dan natuurlijk. Maar jij schrijft ook zelf nummers. Ja, klopt. Hoe kom je daar dan, ineens bij? Dat wil ik niet zeggen, maar ja. Als kind schreef ik al zelf liedjes. Waren natuurlijk hele kleine basisliedjes. Maar zo tijdens corona had ik meer tijd, zoals heel veel mensen. Ja. En toen heb ik dat eigenlijk weer een beetje opgepakt. Mm-hmm. En toen ben ik gaan schrijven. Heb ik een nummer op Spotify gezet. En toen dacht ik, dit vind ik eigenlijk wel superleuk. Misschien wil ik hier wel iets meer mee doen. En toen ben ik alleen maar steeds meer gaan schrijven en me steeds meer gaan ontwikkelen op schrijfgebied. Wat leuk. Ja, zeker. Goed, je bent al heel jong gestart met zingen natuurlijk. Hoe jong was je toen al? Zo van, ik kon net praten, denk ik. Echt. Precies. Ik was echt aan het zingen in de box. Zo ik kwam weer met K3-nummers. Kijk, dus het zit er al heel jong in. Zeker, absoluut. Hartstikke leuk. Maar van toen naar nu, hoewel je nog best jong bent, je hebt toch ook al het een en ander bereikt, gedaan, laten we het dan zo zeggen. Want jij bent, op een gegeven moment heb je je ingeschreven voor de Voice van Vlaanderen. Ja. Eigenlijk een beetje in diezelfde periode, ook weer tijdens corona. Toen had ik ook zoiets van, ik heb nu tijd. Wat wil ik nog heel graag doen? En toen dacht ik wil eigenlijk gewoon heel graag een keer meedoen aan zo'n tv-programma. Als Zeeuws-Vlaming ben je toch altijd heel erg georiënteerd, of althans ik, op Vlaanderen. Ja. Dat gaat echt van uitgaansmogelijkheden tot eigenlijk sociale leven, winkelen, dat soort dingen. Heel veel vindt gewoon plaats in Vlaanderen. Ja. Dus toen dacht ik, geef me op voor de Voice van Vlaanderen. Ook reistechnisch gezien is het allemaal dichterbij dan helemaal in Hilversum. Dus toen had ik me opgegeven, gewoon een filmpje opgenomen thuis. En toen werd ik gevraagd om te komen auditeren. En van tevoren heb je er nog allemaal extra rondes. Ja. En op een duur kreeg ik het bericht dat ik mee mocht doen aan de blind auditions. Dus dat is dan echt op tv. Maar er zit nog heel veel voor. Ja, dat zien we als kijker natuurlijk precies. niet. Nee, precies. Nee, klopt. Heb jij toen met de blind auditions heb jij volgens mij ook een nummer van jezelf gezongen? Of nee, niet? Dat niet. Okay. Helaas, dat mocht op dat moment nog niet bij The Voice. Maar ik heb een nummer van IOS gezongen. Altijd wel iemand. Mm-hmm. Omdat ik wilde graag, dat ook tijdens eigenlijk het nummer schrijven zelf merkte ik dat de Nederlandse taal wat meer dichter bij me ligt dan de Engelse taal. Ja. Dus ik heb daarom voor een Nederlandstalig nummer gekozen voor mijn blind audition nummer. Dus toen heb ik gekozen voor Altijd wel iemand. En het was blijkbaar goed genoeg, want ik was door. Ja. Maar ik heb de video gezien. Iedereen kan de video zien. Die staat natuurlijk gewoon nog op YouTube. Ik heb de video bekeken en ik vond dat best wel spannend om dat te bekijken. Je staat daar, je zit tegen 4 omgedraaide stoelen aan te kijken. Hoe voelt zoiets nou? Volgens mij moet dat in mijn beleving doodeng zijn. Ja, het is heel surreëel. Het is zeker, en op zich als ze omgedraaid zijn, dan denk je nog van oké, dat zijn gewoon 4 stoelen en het zal. Maar vooral als ze dan aan het omdraaien zijn, dan zie je ineens een bekend gezicht van tv. Ja. En daar schrok ik. Ja, schrok is niet het goede woord, maar dan ben je even voor je apropos en denk je, oh wow, maar het zijn ze echt. En er zitten echt mensen achter die stoelen. Dus dat was even zo heel erg omschakelen. Maar het lastige van het programma is dat je op dat moment ben je aan het zingen. Op dat moment ben je bezig met het beste van jezelf te laten zien. Terwijl er heel veel gebeurt in je hoofd. En je moet heel erg goed je focus proberen te bewaren tijdens dat je het nummer aan het zingen bent. Ja, op de juiste techniek in de zang en de tekst en al die dingen meer. Dat is natuurlijk niet makkelijk om daar aan deel te nemen, denk ik. Want ik bedoel, iedereen wil deelnemen aan een Voice. Of dat nou in Nederland of in Vlaanderen is.
Heb jij enig idee waarom je denkt dat jij daarin wel in die naar die blind auditions mocht? Ja, dat weet ik niet. Want uiteindelijk heb ik gekozen voor Koen Wouters als mijn coach. Wat hij heel erg... ik heb daar natuurlijk ook wel gesprekken met hem over gehad. En wat hij heel erg tof vond van mij is dat ik heel erg duidelijk een visie had over wie ik was. En ik heb gewoon een bepaalde manier van zingen en hij hield er heel erg van. Ja. Dus hij heeft ook wel bij keuzes de hele tijd die afweging gemaakt van oké, wie heeft de meest karakteristieke stem? En dan zei hij bijvoorbeeld, nou dat is dan Rosanne als hij moest kiezen. Dus ik denk dat dat wel een rol heeft gespeeld. En ik denk ook wel dat ik tijdens dat het programma vorderde, heb ik op een duur ook zelf mijn teksten geschreven op bestaande muziek. Dus ik heb bijvoorbeeld een eigen vertaling gemaakt van Creep van Radiohead of van Somewhere Only We Know van Keane. Hij vond die creativiteit ook heel erg leuk. Dat ik soort van mijn ei kwijt kon eigenlijk in het programma. Ja. Dus ik denk dat dat ook misschien wel geholpen heeft. Ja, en natuurlijk ook je eigen stempel op een nummer drukt, zeg maar. Waardoor je het ook weer eigen maakt. Ja, precies. Ja, precies. Ik heb niet veel verstand van muziek, maar... Goed genoeg, goed genoeg. The Voice. Uiteindelijk, jij weet de uitslag al natuurlijk, dat weet iedereen al natuurlijk. Maar je bent geëindigd in de finale. Halve finale. Ja, een halve finale. Ja, okay. Ja, precies. Was je erg teleurgesteld? Ja, je op een duur als je in zo'n programma zit, dan denk je van ik wil nog verder, ik wil nog verder. Maar je moet ook heel reëel kijken. Je zit bij de laatste 6 van duizenden aanmeldingen. En ik kijk nu ook terug op een supermooi avontuur. Ja. En ik ben heel dankbaar dat ik alles heb mogen maken. Ook zo'n live show met alle toeters en bellen daaromheen. Dus ik ben super blij dat ik dat allemaal heb mee kunnen maken. Ja. Dus, welk seizoen was dat van The Voice? Seizoen 8 uit mijn hoofd. En was in 2022? 22, ja. Dus vorig jaar december. Ja. Dus niet af, ja. Maar dan heb je aan zo'n Voice meegedaan. Halve finale, dat is overigens hartstikke top en natuurlijk helemaal geweldig. En dan? Wat gebeurt er dan? Ja, wat gebeurt er dan? Je hebt natuurlijk op dat moment... word je heel erg geleefd. Iedereen, zeg maar, kranten willen interviews met je doen. Je krijgt fans erbij. Het is heel belangrijk op het moment dat je soort van... Althans, dat was een beetje mijn visie van... Ik wil graag dit vasthouden. Ik wil nu niet zo die kandidaat zijn die dan... waarvan je niks meer hoort, die een beetje op de achtergrond verdwijnt. Want ik denk dat iedereen wel naar van die programma's heeft gekeken... en dat echt heel vaak gebeurt. Ook de winnaars waar je dan nooit meer iets van hoort. Ja. Dus daarna ben ik eigenlijk gestart met nieuwe muziek schrijven, die uitbrengen. Zelf festivals benaderen om daar te mogen spelen. En ook eigenlijk een team om me heen te verzamelen, waarmee ik dus op festivals kan spelen. Dus ik heb net na The Voice heb ik een band samengesteld. Dus ik heb mijn project heet Rosanne. Een originele naam. En ik heb dus 4 muzikanten die me begeleiden als we op festivals spelen. Dat is mooi. Ja. Want dat is helemaal fantastisch natuurlijk als je zulke soort mensen om je heen hebt... om ook inderdaad zo'n live optreden op een leuke manier te kunnen doen, zeg maar, met live muziek. Ja. Maar het lijkt me, want je hebt op Concert at Sea gestaan... ook niet zo heel gemakkelijk om daar tussen die line-up terecht te komen. Want iedereen wil daar staan, toch? Ja, klopt. Als je een beetje... Ik niet, maar... Ja, het is deels... Ik heb ook wel heel erg gebruik gemaakt van het momentum, zo noem je dat dan eigenlijk. Op dat moment, omdat je naam heel vaak in de krant is genoemd, dan ben je een soort van belangrijk. Dus dan heb je een soort van, zeg maar, binnen... Momentum, ja precies. Goed woord. Ja, en wat ik eigenlijk gedaan heb, is proberen dus, zoals ik al zei, een soort van team om me heen te verzamelen. En dat zijn dan mensen die vertrouwen hebben in mij en mijn muziek. En als je die mensen om je heen kan verzamelen... daarmee kan je vooral verder komen. Je doet het echt niet alleen. Ook alles wat ik heb bereikt, dat heb ik niet alleen gedaan. Nee. Dat heb ik gewoon gedaan met een supermooi team om mij heen. En die mensen heb ik eigenlijk in die periode, net na The Voice, heb ik die proberen te verzamelen. En daarmee hele toffe dingen mogen doen, zoals bijvoorbeeld op Concert at Sea gestaan. Ja, Concert at Sea is er één van. Wijtjerock geloof ik ook nog. Wat nog meer? Vestrock ook nog in Vestrock ook nog. Leuk. Ja, bevrijdingsfestival. En in totaal hebben we vorig jaar 48 shows gedaan door België en Nederland. Zo? Dat is echt bizar. Maar jij hebt uiteindelijk ook in Middelburg nog een show gehad. Ja, precies. Dat is nu
3 weken geleden, of nou, een maandje geleden, heb ik een eigen show gehad in Middelburg. Dus echt in de Spot. Dat was een poppodium. Konden mensen echt een kaartje kopen om daar dan naar mijn show te komen kijken. Ja, dus dat was heel bijzonder. Heel anders dan een festival, want daarbij is het meer mensen passeren gewoon een podium, die luisteren even, lopen dan misschien weer door. Ja. Terwijl bij zo'n show in zo'n poppodium zijn mensen daar echt voor jou. Ja. Dus dat is wel een hele andere ervaring. Heb je daar ook 1 avond gespeeld of meerdere avonden? 1 avond. 1 avond? Ja. Maar moet je dat dan in eigen beheer gaan organiseren? Of? Ja, en deels doe je dat eigen beheer, deels ook samen met het poppodium. Dus zij maken reclame voor je, maar je maakt ook eigenlijk reclame voor jezelf. Ja. Nu heb jij ook meegedaan aan de Grote Prijs van Nederland. Dat is ook nog niet zo lang geleden. Nee, klopt. Dat is ook nog gebeurd. Ja. Wat is de Grote Prijs van Nederland voor degenen die het niet kennen? De Grote Prijs van Nederland is de grootste muziekprijs voor beginnende artiesten. Dus dan de meest belovende acts uit Nederland, die worden daarvoor geselecteerd. En dan is het voor de rest eigenlijk een soort van competitie waaraan je deelneemt. Om aanstormend talent een podium, een wat groter podium te gunnen. Precies, zeg maar. Dat. Ja. Nou, jij hebt daar een nummer gezongen. En dat heb je meegenomen. Dus dat gaan we nu even bekijken. Ja, klopt. Overgoten, mijn ziel beslopen, alsof jij water was, ik het oppervlak, stil weggeslopen, voel me afgestoten, hier zit ik in jouw val, mijn bed, mijn tranen dol, heg jij aan mij? Blauwe regen. Blauwe regen door de straten. Blauwe regen op de ramen. Blauwe regen alle dagen. Blauwe regen door de tranen. Blauwe regen, blauwe regen, blauwe regen, blauwe regen, regen, blauwe Rosanne, dat was Blauwe Regen. Ja, dat was Blauwe Regen. Ik vind het echt heel erg leuk. Er zijn natuurlijk meer nummers van jou op YouTube te vinden. Maar en nu? Grote prijs gehad, consultatie, hele leuke dingen nog gedaan. Maar ik ga ervan uit dat je nog verder wil. Ja, zeker. Dit is, ik zie het ook als een soort van... Ik hoop dat dit een begin is van alles wat er nog komt. Ja.
ja, ik hoop dat er nog heel veel optredens aankomen. Maar wat misschien wel leuk is om te vertellen, is dat ik op 15 november dit jaar in het Ledeltheater sta met een eigen theatershow. Ja. Het is leuk dat het boekje net van de week binnenkomt Ja, echt en leuk, dat er dus, jij hier dus ook gewoon in staat. Ja, echt superleuk. Ik vond het helemaal cool, zeg maar. Nu staat er in het boekje staan er een aantal artiesten die staan aangekondigd als John's Talent. Wat doet dat met jou? Ja, ik vind het heel bijzonder dat ik dat die stempel, wat is het eigenlijk letterlijk een stempel, gekregen heb. Dat soort van blijkbaar het Ledeltheater mij als talent ziet. Ja, dat is wel heel erg leuk. Ja, zeker. En ook, ik vind het bijzonder omdat ik hoop ook dat er misschien op die manier ook mensen komen die misschien in eerste instantie niet per se naar mijn show zouden willen komen kijken, maar dan toch getriggerd raken door zo'n stempel eigenlijk. Ja. Ja, ik vind het Ledeltheater een heel leuk, bijzonder, niet te groot, klein theater. Het is geen schildertheater. Het heeft een heel andere vibe dan het Ledeltheater. Het vind ik helemaal fantastisch, inderdaad. Ja. Dus nu naar 15 november, hè? Ja, 15 november. Na 15 november en dan daarna. Wat is dan, als je dan verder in de horizon gaat kijken, wat wordt het dan? Ja, ik hoop dat ik steeds meer mensen tot mijn project, mensen kan verbinden aan mijn project die ook vertrouwen hebben in de muziek die ik maak. Ja. En wat ik heel tof zou vinden is misschien zelf ooit een tour door Nederland en België door allemaal verschillende popzalen, zoals Paradiso of Tivoli. Dat zou ik echt... Ja, dat soort zaaltjes. Ja. Oh, dat zou wel een hele leuke... Ja. Geen Ziggo Dome dan? Ja, als we nog verder moeten dromen. Nee, dat zou ik ook heel tof vinden. Maar we zijn nu gewoon stapje voor stapje zijn we aan het werken. En steeds meer muziek maken. En je merkt ook dat er steeds meer mensen wel aanhaken aan de muziek. Ja. Dat is de bedoeling. Dat is de bedoeling. Ja. Dus we gaan daar gewoon lekker mee door. Hartstikke leuk. Ja, zeker. Maar luister, jij bent natuurlijk te vinden op YouTube, denk ik, met jouw muziek. Gewoon als Rosanne, vermoed ik. Ja. Je bent vast en zeker ook op allerlei Spotify-achtige lijsten. Spotify, Apple Music. Ja. Dat is natuurlijk dus mensen kunnen je daar gewoon opzoeken en eens luisteren. Wat voor mooie muziek eigen muziek jij eigenlijk maakt. Dat vind ik helemaal super. Nou, ik kijk er helemaal naar uit, naar 15 november. Het lijkt me hartstikke leuk. Ik moet nog wel even de kaarten bestellen. Maar zeker in dit theater denk ik dat het de moeite waard is om dit eruit te kiezen. Ja. Dank je wel dat je hier in de studio aanwezig wilde zijn. En wilde toelichten wie je bent en wat voor mooie dingen jij eigenlijk aan het doen bent. Dus, bedankt dat ik mocht komen. Ja, dank je wel. Ik wil de kijkers ook bedanken. Om te kijken naar deze uitzending, ga vooral muziek van Rosanne eens opzoeken en luisteren. En graag tot de volgende keer.